Omdat Serafina met een gedicht begon van Anne Nederkoren, wil ik in deze ronde met eentje eindigen. Noemen dat het geen geheim meer is, dat het gehoord wordt, dat je erom kunt huilen. Van de daken, dansen op de stoep, in de zon, roepend, schreeuwend, dat het zo is. Wederlicht, bevrijd, verlost, zweverig van geluk, zonder schaamte, zonder schuld, zonder angst, zonder pijn, heel rustig weten dat het van jou mag zijn. Anne Nederkoren, pauze.